Goedenavond, het is zondag 7 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op het Grevelingenmeer is vanmiddag een duiker om het leven gekomen. Rond 3 uur kwam er een melding binnen dat er een overleden duiker was gevonden. Aanvankelijk werd er ook rekening gehouden met een tweede slachtoffer. De man is gevonden door 3 duikers die hier in het water lagen in het Grevelingenmeer vanmiddag. Er was even de vrees dat er nog een tweede slachtoffer zou zijn, omdat het gebruikelijk is dat duikers met z'n tweeën het water ingaan, maar daar is geen sprake van. Op dit moment doet de politie nog forensisch onderzoek. Zo kijken ze naar de doodsoorzaak van de man die overleden is. Boekenwurmen konden in Middelburg hun slag slaan. Op de markt stonden meer dan 90 kramen met allerlei soorten boeken tijdens de 23e editie van Middelburg Boekenstad. Na corona was dit de eerste keer dat de boekenmarkt weer op grote schaal plaats kon vinden. De coronatijd, dat was eerst een grote knip. We mochten niks. En toen mochten we weer iets. Maar nu mogen we weer alles en dat hebben we ook mooi gedaan. Mevrouw, u zit hier in de boeken te kijken. Ja. Waar bent u naar op zoek? Nou, ik ben eigenlijk op zoek voor een schoonzusje van mij naar een boek van Cees Notenboom. Ondertussen kijk ik voor mezelf natuurlijk ook wat ik tegenkom. Literatuur, stripboeken, kinderboeken, poëzie, boeken over Zeeland. Er was voor ieder wat wils en dat zorgt voor allerlei soorten bezoekers. Aan het begin van de markt heb je de verzamelaars en de verwoede lezers. Die moeten die ene titel, dat ene boek, moeten ze beslist hebben. En in de loop van de dag verschuift dat langzaam naar ook wat jonger trouwens. En wat meer langslopend en misschien bereid een impulsaankoop te doen. Dus het verschuift in de loop van de dag. Vind je het een leuk boekje van Bobby? Het leuk boekje? Ja. En wat vind je zo leuk aan zo'n boekenmarkt? Daar hangt altijd een leuke sfeer eigenlijk, altijd relaxed. En als het mooi weer is, is het ook gewoon leuk om lekker rond te kijken. Dus gewoon een leuk dagje uit eigenlijk zo. Ook volgend jaar zal er weer een grote boekenmarkt in Middelburg zijn. 5 mei 2024 staat eigenlijk al in de agenda. En niet eens met potlood, maar met een uitroepteken. Zo lagen de velden van sportvereniging Walcheren er 2 jaar geleden bij. En zo liggen de voetbalvelden er nog steeds bij, vol met ganzenpoep. De afgelopen 2 jaar is er gezocht naar oplossingen, maar het heeft nog niets opgeleverd. En eigenlijk is het probleem alleen maar groter geworden. Je wordt er een beetje moedeloos van. Hè? Kijk, er zit geen enkele vooruitgang in. Integendeel, het wordt allemaal erger. En ja, er komt misschien wel een moment dat je kan zeggen, ja, we kunnen hier niet meer voetballen. Kijk, wij hebben een vereniging van 650 leden. Het zou toch heel triest zijn als je op een gegeven moment moet zeggen, ja, mensen, op zaterdagochtend, daar worden namelijk de meeste wedstrijden hier gespeeld. Dat je moet zeggen, ga maar weer naar huis. De pech voor de club is dat de velden bij een goede broedplek van de ganzen liggen. Inmiddels klagen ook ouders en leden van de club over de vieze velden. De gevolgen zijn eigenlijk dat je kinderen krijgt die thuiskomen en onder de poep zitten. Dat het onsmakelijk is. Ouders die zeggen tegen onze vereniging, doe daar nou eens wat aan. Maar ja, wij kunnen er als vereniging niks aan doen. De verantwoordelijkheid ligt bij de gemeente. Zij heeft al maatregelen genomen, zoals netten tussen de velden en de watergang te plaatsen. Ook komen ze eens in de zoveel tijd het veld schoonmaken. Maar echt effectief is het niet. En de huidige overlast neemt daar ook niet door af. De ganzen die komen toch wel. En eigenlijk zijn er meer ganzen dan 2 jaar geleden. Ik moet zeggen, de wethouder, meneer Betijn, heeft echt wel interesse getoond. We hebben hem uitgenodigd om hier op het veld te komen kijken. De andere dag was hij er ook gelijk. Dat is helemaal geen onwil per se. Maar een oplossing is het niet. De hele dag door zetten 19 dweilbands de binnenstad van Hulst op stelte. De organisatie probeert met deze Hulster Dweildag zoveel mogelijk muzikanten naar de stad te lokken. We zitten hier wel een klein beetje natuurlijk in het zuidelijkste puntje van Nederland. Dus om de jongens toch onze kant op te trekken, ja, moet je ze een beetje interessant maken. En dat werkt. Waar komen we zijn vandaan? Dat is bij Leiden in de buurt. En waarom komen jullie naar de Hulster Dweildag? De sfeer van het dorpje, de sfeer van de muzikanten, de goede organisatie. Dat is wel leuk. Ja, daarom komen we graag hier. Er wordt nog niet volop gedanst, maar de toeschouwers genieten wel van de muziek. Leuk. De zon schijnt niet, maar deze brengt wel de zonneschijn. Dus ja, ik vind het super. Gewoon een jaarlijks festijn met heel veel muziek in de stad. Jammer dat het weer een beetje tegen zit, maar anders is het iets geweldigs. Mooi.
er is natuurlijk ook nog sportnieuws. Stefan, wat zit er allemaal in Omroep Zeeland Sport vandaag? Ja, er is straks alle reden om te kijken, Martijn, naar een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Met daarin aandacht voor de strijd om het kampioenschap in de 4e divisie van het amateurvoetbal. Met samenvattingen van De Dijk tegen koploper Kloetingen in Amsterdam en Goes tegen Spijkenisse. Daarnaast is er aandacht voor wielrennen, de slotetappe tussen SAS van Gent en Filipijnen in het Havira belofteweekend. En het WK Motocross met Nancy van der Ven uit Vlissingen. Tot zo. Het was vandaag wisselend bewolkt met soms een drupje regen, vooral in de oostelijke helft van de provincie. Maar op de meeste plaatsen viel het allemaal best mee met de neerslag. Ook de actieve buien zijn tot 3:30 vanmiddag nog uitgebleven. Vanavond wordt het geleidelijk ook overal droog. Er zijn enkele opklaringen, maar al snel raakt het weer bewolkt in de loop van de avond en vannacht. En we krijgen op uitgebreide schaal te maken met mist. Die mist die kan vannacht en morgenochtend ook wel eens hardnekkig zijn. En het zicht zou ook wel verkeersbelemmerend kunnen zijn en onder de 200 meter zakken. En het duurt ook enige tijd voor die mist dan morgen is opgelost. Maar als dat eenmaal is gelukt, wordt het morgen een mooie, vrij zonnige dag. En het blijft overwegend droog tot de avond met een temperatuur van 20 graden. De wind is morgen zwak tot matig en komt uit het zuidwesten. De dagen daarna zien we de temperaturen weer dalen naar 15 à 16 graden. En het is licht wisselvallig en dat wil zeggen dat er af en toe sprake is van regen of buien. Maar er zijn ook zonnige en droge momenten. En tot zover. Alles is natuurlijk ook nog terug te lezen op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.